Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets, en je hebt het al gezien. Het is weer tijd voor Aanpoten met Diana en met Ton. Maar het bijzondere is, ik ben al de hele morgen bezig, ik ben aan het wachten op hem, ik heb hier al eens bijeengeveegd. Ik ga nog even een minuutje 4 aan het werk en dan zal het wel iets zijn. Limburgplant is ook nieuw personeel. Ja, ik ben me aan het bezig. Ik zie het, fantastisch. Oh, nog een nieuwe bezem. Ja, ik kijk als je thuis moest het ooit beginnen. Hè. Luister, ik kijk altijd naar wie immers bezem. En dan hangt daarvan, weet ik of er geschikt is of niet geschikt is. Ja, ben ik aangenomen? Dat is aangenomen. Olaf, ik pak een slaag, hè, jong. Ja. Hartelijk ben ik al afgenomen. Ik ben een slechte militair. De meneer waarop immers bezem zit, die al veel over immers. Of er twee rechts zijn of twee links zijn. Ah, zo. Ja. En maar het kent ze het leren, hè. Ik zeg nee, dat is de links. Nou goed. Ja, zeg maar door. Het kan best zo zijn. Dat wat links is links en dat rechts is rechts. Dat wil eigenlijk zeggen. Ja, dat is ja. Ja, nou. Maar dan kregen ze juist een bezemcursus. Het zunke dan de hemel. Het is tijd voor de planten. Er aan te poten. Ja, zeker. Ja. Zoals de zus, daar hebben we weer heel veel nieuw plantje binnengekregen. En ja, goed. Dan gaan we eens even zo stickeren, zo opruimen en rekken zetten. Dus ze was wel goed bezig geweest voor de klantje, voor de aanvraag, wat ze bij ingediend, wat ze hier hadden gehad. Want dat liet me toch wel een puzzelwerk moesten vanavond zo op. Ja, natuurlijk. Want je hebt niet alles hier staan. Nee, dat kent ook niet. Dat is bijvoorbeeld vaste plantje. Nou, van één soort hebben ze ook alweer 20, 24 varianten. Ja, dat kunnen we hier gewoon niet neerzetten. Maar als de klant juist net dat soort wilt hebben, kunnen we dat wel bestellen voor hem. Ja, dat is wat ik bedoel, want dat zoek ik net aan die bestelling ook, wie we er gewoon lepen. Tenminste, het kind gewoon niet op. Het is een modewinkel geworden. Ja, het is eigenlijk een fashion pointy geworden, ja. Ja, ik vind het wel chic, moet je zeggen. Ja, dank u. Ja, nou hier ook vlinderstroeken bijvoorbeeld. Dat is natuurlijk een must-have in de tuin op dit moment. Ook natuurlijk voor de biekes actief te houden en de vlinders. Ja, en die zijn ook weer in verschillende gewichten, verschillende kleuren. Ja, en dus nu ook hier de keuze is er. Dus, en de tijd van aanpoten is nu perfect. Ja. Voor dit soort plantje nu. Hè. Ja. Buim ook, dat ga je toch nog wel. Nu nog te volle grond kunnen we deze mooi nog goed doen. Maar ja, zolang als die zon steeds sterker wordt en zo, en alles schijnt in het blaadje staan, dan stoppen we weer met het oedoen op de volle grond. Dus, dan ga je het meer. Dan kijk je het oedoen niet meer, nee. Maar dan kunnen we wel natuurlijk alles weer aan potten. En dan kunnen ze toch eigenlijk het hele jaar door potten. Ja, dat kan eigenlijk op vandaag allemaal. Er zijn allemaal systemen bedacht. Ik dacht altijd zo, dat kunnen ze alleen maar in een vuur of in een najaar potten, maar dat is niet zo. Nee, eigenlijk het ganse jaar rond. Ja. En wanneer verrust het nog? Binnen niet meer. Dus ja. Ja, dat ligt in de weergoden. Ja. En niet dat wat ze vertellen, denk ik. Nee, dat klopt allemaal niet. Nee, dat vind ik ook. Diana, wat zei die toch allemaal? Vlinderstruik natuurlijk, een heel deel. Ja, nog wat verschillende soorten plantjes. Cyanotussen, alliums, choicea, photinia's, hortensia's. We hebben we een heel mooi assortiment pluimhortensia's. Wat ze niet overal vindt, maar hier bij ons wel. Ja. Het is te gek om op te nemen. Het is te veel gewoon om op te nemen. Seringen, pirissen, heel veel fruit, klein fruit, fruitbuim. Alles. Eigenlijk alles. Eigenlijk is het heel simpel. Alles. Alles, ja. Dus ik bel dich op of ik kom hier langs, want dat is nog beter als een lekker tasje koffie als je geluk hebt. Ja. Eerst koffie. Ja, lekker tasje koffie. En even babbelen over wat ze wilt. En dan zorg je toe dat het er komt. Ja, als het niet zal hebben. Als het hier voorradig is, kunnen ze het per direct metnemen. Ja. Maar de ene klantje heeft er maar één nodig en de andere wil er 10 en sommigen willen er 50 hebben. Dus, ja, als ze 50 moeten hebben, moeten ze mij wel brengen. Ja, dat is goed. Dat ligt er weer. Ja, dit is een keer gelijk. Die staan ze klaar. Ja. Dus ook weer een bestelling, inderdaad. Vervanger van de Buxus, de Ilex. Natuurlijk ook
helaas, de buxus, wie de meeste lui nu ook al proberen ze hier haal, ja, hij zal toch het onderspit delven, helaas. Maar dat is nog altijd een hele mooie vervanger, dat is de Ilex. Dus, ja. Ja, graag stond ze klaar, hè? Ja. Ja, we zoeken net een vrachtwagen al voorbij hier in het GTK, hè? Ja, natuurlijk. Jullie willen lorieren hebben, Portugese lorier, ouderwetse lorier, coniferen, taxis. Ja, daar zit ik ook weer een paar mensen gewoon met get. Het is niet te geloven, niet zeg. Maaigrun, Lonicera Maaigrun wordt ook veel gevraagd. Trouwens ook een mooie vervanger voor de buxus. Dat is ook een optie. Wie heet dat? Lonicera Maaigrun. Lonicera is kamperfolie. Maar dit is ook een groot assortiment, maar dit is eigenlijk een heel mooi plantje om ook als vervanger voor de buxus te poten. Net zoals de Ilex. Je dan ook weer in modelletjes knippen ja, enzovoort. Je kunt ze een mooi hekje van maken of er wordt vaak een ganse een oppervlakte met volgepoot. Het blijft altijd groen. Ja. Dus ja, je is van alles gewoon op dit moment, ja. Beetje chaotisch, maar ook dat helpt ik bezig. Als het te doen is het chaotisch. Dat kennen dan eens, hè? Ja, ja, alles wat nu in potten gezet ook. Dus planten wat dadelijk heel mooi gaan bloeien, die gewoon nog fijn wortelen in die potten. En dat maken we nu klaar. Ja, en dan dadelijk als het tegen juni komt en de wil een prachtige plantje hebben, dan kent ze hem poten. En dan kan ik met volle naad zien. Dan kent ze hem inderdaad volop in de bladen en in de bleu zijn. Ja. Ja. Ja, sommige planten zussen nu nog niet veel aan, maar... Nee, ja. nee. Dat ja. is, ja. Ik verlieg het altijd met een vrouw die wat naar de kapper gaat. Oh. Maar als ze naar binnen toe gaat, denkt ze, oei, als dat nou maar gaat weer, dan komt ze eruit. Dan herkent ze dan niet meer zo chic. Oh, dan moet ik weer eens een nieuwe aanspraak bij mijn kapper in Berg gaan maken. Och, jongens, het wordt hier steeds beter weer bij plan. Ja, het groeit. Ja, Diana, ik denk, we kunnen hier nog wel een half uur door al die bestellingen heen blijven lopen. Het is natuurlijk veel beter als je even hierheen komt. Ja. En dan is Diana naar de kapper geweest. De buimpjes staan fijn in de bleu, zal ik zeggen. Ik zal zeggen, tot de volgende week. Tot de volgende week. Aanpoten met Diana en Tom. En blijf gezond vooral, hè. Zeker. Dag. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.